Look, up in the sky. It's a bird. It's a plane! Nee, het is geen vogel en zeker ook geen vliegtuig. Maar wat je hier ziet is een... Fireball. Juist, een vuurbal. Zo'n grote vuurbal, jongen! Bam! In Kerkrade werd afgelopen nacht dit bijzondere lichtverschijnsel gezien. En even later werd zelfs het UFO-meldpunt overspoeld met meldingen. Does this mean they're coming? Het gaat om één grotere en één kleinere lichtbal. Beide met een lange staart. De lichtflitsen waren waarschijnlijk de restanten van een raket. Het betreft een Falcon 9 raket afkomstig van ruimtevaartbedrijf SpaceX. Zodra de raketdelen weer terugkeren in de dampkring, verbranden de stukken. En dat is dus wat veel mensen hebben gezien afgelopen nacht. Dus geen zorgen, het is geen UFO.